Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat Aqualectra ook vandaag gaat schakelen. Afgelopen weekend zijn er veel wijken van Curaçao enige tijd zonder stroom komen te zitten. Vannacht bij verschillende wijken op Curaçao viel de stroom uit. En Aqualectra heeft nu laten weten dat ze in een zeer precaire situatie zitten met betrekking tot de elektriciteitsvoorziening. En dat het momenteel niet beschikt over voldoende machinecapaciteit. Daarnaast is de windsnelheid gedurende de nacht sterk afgenomen en is er nog steeds weinig wind. Als gevolg hiervan is de productie van de windmolens erg laag en hebben de batterijen van Aqualectra na gisteravond geen gelegenheid gehad om opnieuw op te laden. Kortom, er zal weer worden geschakeld. Dat is vanochtend inmiddels al begonnen. Er zijn verschillende wijken zonder stroom komen te zitten. Zoals Julianadorp, Groot Piscadera, Juan Domingo, de Savaan, Cascora, Semicoc, Cerulora, Santa Rosa, Noord Santa Rosa, Abrahams en Francia. En Aqualectra laat weten dat iedereen maximaal 3 uur zonder stroom komt te zitten en dan wordt er verder geschakeld. Hou de Facebookpagina van Aqualectra in de gaten om te weten wanneer uw wijk aan de beurt is. Volgens Alcides Cova is er interesse in de raffinaderij. Alcides Cova vraagt vandaag in Extra waarom de regering en Toebase niet om tafel zitten met het Zuid-Koreaanse bedrijf dat interesse heeft in de raffinaderij. Hij wil dat weten van premier Gilmar Pik-Pisas. Tot nu toe wil Toebase en Raffineria di Curaçao niet reageren op brieven en niet om tafel gaan met een Zuid-Koreaanse multinational die interesse heeft in de raffinaderij, aldus Alcides Cova. Hij is lid van vakbond SGTK en dat de werknemers van de aannemers op het terrein van de ISA-raffinaderij vertegenwoordigt. Volgens hem is er interesse en is het ongelooflijk dat de regering niet wil praten. Dat kan namelijk helemaal niet kwaad. Het Zuid-Koreaanse bedrijf heeft veel geld om de raffinaderij op te starten. Het bedrijf heeft ook gezegd dat nog de regering, nog Toebase op hun brief reageert. Hij wil weten wat de oorzaak daarvan is. Politie arresteert chauffeur na achtervolging. Dat gebeurde vannacht. Rond 1:30 kreeg de politie een melding dat er een achtervolging gaande was. Deze begon op de Santo Domingo-weg. De politie reed achteraan en wist uiteindelijk het voertuig tot stilstand te brengen bij de kruising van de Haiti-weg en de Bahamasweg. Het ging om een man in een Mercedes-Benz en de auto is in beslag genomen. En er wordt gekeken wat de oorzaak was van dat hij zich niet staande hield toen de politie daarom vroeg. Opnieuw veel ongelukken op de Caracas Bayweg. 94% van de verkeersongevallen wordt trouwens veroorzaakt door onoplettendheid. Deze week van 17 tot en met 21 augustus is de Nationale Verkeersveiligheidsweek. Minister Charles Cooper heeft samen met de dienst Verkeer en Vervoer een overzicht gepubliceerd van de cijfers over verkeersincidenten van januari tot en met juni. Er waren in totaal op Curaçao meer dan 12.000 incidenten. En zoals gezegd wordt gekeken welke straten het gevaarlijk zijn of waar de meeste ongevallen voorkomen. Dat is het geval op de Caracas Bayweg. Daar vonden in de eerste 6 maanden van dit jaar 247 ongevallen voor. Daarna komt de Rooseveltweg, Sottergatweg Noord, Winston Churchillweg en de Santa Rosaweg. Daarnaast zijn er ook op Curaçao 200 auto's gestolen in de eerste helft van dit jaar. Waren er meer dan 110 gevallen van vandalisme en zijn er 21 auto's in de brand gevlogen. Dat is natuurlijk opvallend. Rattenplaag in Kaya Regenboog. Het is Fundación Cas Popular niet gelukt om te zorgen dat de mensen in Kaya Regenboog zonder overlast van ratten zitten. Dat meldt de Extra vandaag. Bewoners zeggen al lange tijd te klagen en hebben het over een rattenfeest in hun straat. Volgens de bewoners stond er enkele jaren geleden een woning in deze straat die gedeeltelijk is afgebrand en sindsdien leeg staat. Maar de ratten die zijn zich daar aan het vestigen of hebben zich gevestigd en planten zich heel snel voort. Volgens de bewoners doet de FKP veel te weinig. Zorgt er de ratten
overlast voor heel veel overlast natuurlijk. Mensen gooien zelf gif, maar ja, dan ruik je ook weer de overleden ratten. Het is kortom een hele vieze situatie en men hoopt dat er snel hulp komt. DOS is in balans, dat zegt de directeur van DOS, mevrouw Nihaira Leona. Gisteren vond er een bijeenkomst plaats van de werknemers van DOS voor het nieuwe opening van het schooljaar. De DOS-familie kwam bijeen op de Johan Maurits School samen met de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. En volgens mevrouw Leonona is DOS in balans dit jaar. Er is een traject ingestort om gezamenlijk zo goed mogelijk onderwijs te geven. Vorig jaar kwam de DOS-familie al samen hierop en nu weer. En volgens mevrouw Leona is er veel aandacht voor de mens en de inhoud van de leerlingen. En wordt er authentiek lesgegeven op de DOS-scholen. Zoals bekend, het schooljaar staat weer voor de deur. De docenten worden klaargemaakt, klaargestoomd om zo goed mogelijk les te geven. En de leerlingen zijn natuurlijk bezig om de laatste voorbereidingen te treffen, zodat ze het nieuwe schooljaar in kunnen. Veel schade bij een auto-ongeluk, dat gebeurde vannacht rond 12:30. Toen zagen de politie een ongeval. Er was een Hyundai op de Rooseveltweg tegen een voertuig gebotst en daarna doorgereden. Er volgde een achtervolging en uiteindelijk kwam er een ongeluk. Op de Schottergatweg, ter hoogte van Post 4, kwam de Hyundai op het terrein van de Isla terecht. Een Kia Sonet was ook betrokken bij het ongeluk en de vrouw die achterin die auto zit raakte gewond en had medische hulp nodig. Ook de mannelijke bestuurder van de Hyundai raakte gewond en daarvoor moesten er 2 ambulances naar de locatie komen. Hard rijden, we hadden het net al over in het bericht over de vele ongelukken. Hard rijden en niet opletten en geen voorrang geven zijn vaak de oorzaak van auto-ongelukken op Curaçao. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Quality Services está um time completo que sempre apresenta trabalhadores preparados, capacitados e motivados para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encargado mês por a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é um profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, a mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente valora o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een bijzonder archeologisch project. Dat is ingezet op Curaçao en ook op Bonaire en Aruba in samenwerking met een Spaanse universiteit. De Universiteit Pompeu Fabra in Barcelona. En Curaçao doet daaraan mee en we spraken erover met de directeur van NAM, de National Archaeological and Anthropological Memory Management, over het onderzoek dat volgens hem heel interessant is van Curaçao. Het zal ons meer informatie geven over de periode van meer dan 200 jaar geleden en hij legt uit wat de rol van NAM in dit onderzoek is. Nou, de rol van NAM, wij zijn het Archeologisch Antropologisch Instituut op Nederlandse Antillen. Wij zijn ook als meldpunt daarvoor. Dus alles wat daarmee te maken heeft, dat komt indirect toch bij ons en wij geven daar advies over aan de overheid. Maar ook het initiëren van deze soort projecten. Ja, je wil toch dat
alles centraal blijft. Dat Ja. niet iedereen van buitenaf komt en dat het weer weggaat. Dus wij proberen ook als naam een beetje een voorrol te spelen in deze soort initiatieven. Om te zorgen dat alles toch wel binnen die hoede is van Ja. wat vinden wij belangrijk en hoe kunnen wij daar omgaan en hoe kunnen we het vasthouden voor het nageslacht. En dat de informatie ook daadwerkelijk een lokale relevantie Ja. heeft, dat het is en dat het niet eventueel weg wordt genomen of dat men ergens anders staat te pronken met data die toch uit Curaçao zijn gekomen. Dat is ook een moderne discussie waar Ja. als we daar gaan kijken over wat er gedaan wordt met het onderzoek, wat er gedaan wordt, wat er gevonden wordt. Dus als mensen hier archeologisch onderzoek komen doen op Curaçao, gaat het altijd via naam. Nou, dat hopen wij. Ik bedoel, Ja. het is heel eerlijk. Je probeert zoveel mogelijk dat te doen. Je probeert het te laten zien van jongens, wij zijn wel de instantie die het is. En hoe dan ook, archeologisch onderzoek, je gaat in de grond, kom je eraan. Er komt een verandering en daar moet je vergunningen voor hebben. Ja. En die vragen wij dus aan en daar hebben wij hele goede contacten mee met de VVRP. Goed zo. En nu wordt er onderzoek gedaan naar echt, ja, ik zou het zeggen, dagelijks leven in de 17e, 18e, 19e eeuw. Daar zal één niet meer over vertellen, maar het gaat met name, wij weten heel veel, denken wij, over het verleden, maar wij weten heel veel vanaf de 19e eeuw. Oké. De 1800 naar boven toe Ja. zo'n beetje. En wij weten wat dingen van, maar het onderzoek gaat er juist, wat is daarvoor gebeurd? Ja. Nou, dan dat zou zij wel in haar Interessant wel. gedeelte uitgeven, want hoogstwaarschijnlijk is het toch anders dan dat wij weten. Dat is altijd spannend, hè? Ja, dat is het spannende van zo'n project. Binnen het project is NAAM een volwaardig partner. De heer Dr. Ansak is co-directeur en Amy Victorina is de directeur namens Curaçao. Wij beheren en bepalen wat er gebeurt met het Curaçaose deel van het project. Het is dus een volledige samenwerking tussen NAAM en deze delegatie van de Universiteit in Barcelona. Er is sinds dit jaar gestart met het onderzoek. Er zijn groepen van 6 deskundigen die begonnen zijn. En we spraken erover met Amy Victorina, die dus co-directeur is van dit project. En zij legt uit wat het belang voor Curaçao is en ook wat er al veel bekend is, maar wat we nog meer zouden kunnen weten in dit bijzondere project. Dat de naam Island Lives heeft. Er is heel veel bekend van ons erfgoed, onze geschiedenis. Ja. Maar met archeologie, het idee van archeologie is dat je nog verder gaat. Er is heel veel onderzoeken gedaan op de eilanden, want het is een project voor de ABC-eilanden. Ja. Maar we zijn dit jaar begonnen met Bonaire. Mijn team was in Bonaire eerst en daarna zijn ze hier gekomen. En het ding van archeologie is dat we letterlijk verder kunnen gaan dan wat er geschreven is. En alhoewel er heel veel is gedaan over de koloniale periode, over Curaçao en de eilanden, er is heel weinig archeologisch gedaan. Oké. En dat is eigenlijk waar dit, heel kort gezegd, waar dit onderzoek eigenlijk over gaat. Wij willen informatie over het dagelijkse leven van de mensen hier. En het gaat niet alleen van de tot slaafgemaakten, het gaat niet alleen van de Joodse community, het gaat van iedereen. Het gaat over het hele eiland en iedereen. Want elke groep heeft met elkaar te maken op een of andere wijze. En de manier dat archeologie te werk gaat, is wij kijken naar wat men heeft gemaakt. Ja. In this case gaan we ons focussen op, let's say, de materialiteit, materie, materiaal. Zie. En daar valt alles eigenlijk Ja. in. Aardewerk, glas, gebouwen, landschappen, etc. Gebruiksvoorwerpen en alles. Dus wij gaan aan de hand van zulke materiaal kijken naar wat de invloed van moderniteit, moderniteit, want dat is ook een beetje een beladen term, moderniteit, invloed van globalisering, invloed van alles op de verschillende groepen. En wij willen kijken hoe zij deze materialen hebben gebruikt, want dat is anders in elke groep. Ja. En elke groep heeft invloed op elkaar. Voor dit project hebben we gekozen om binnen de Christoffelpark te werken. Oké. We hebben ons gefocust op Savonnet,
Dat was initieel ons idee Savonet en Knip. Maar door omstandigheden tijdens de werkzaamheden hebben we een beetje geshift. Dat we nu, Savonet gaat een beetje aan de zijkant. En we gaan nu even focussen meer op Zorgvliet en Zevenbergen. Dus dat is als gevolg van de informatie dat je krijgt in het veld. En dan moet je jezelf aanpassen om naar je antwoorden te komen. Dus dat is eigenlijk heel erg spannend als het eerste jaar van het project. Dus we zijn nog bezig met het hele project. We zijn nog lang bezig. Je kunt nog helemaal niks zeggen over Precies, wat het gaat oplossen. Nee, want er is zoveel veranderd in het veld van wat wij kennen. Want kijk, wij hebben hoe wij geschiedenis doen. Je hebt mensen, je hebt oude geschreven bronnen, je hebt orale geschiedenis. Er is heel veel. Er is heel veel die overal, en mensen komen met ideeën, et cetera. Maar het is pas wanneer je in het veld gaat, en dat is de mooie van archeologie. Je kan zoveel boeken hebben, zoveel mensen hebben geschreven, maar iedereen schrijft, je moet alles met een korreltje zout nemen. Right? Korreltje zand in deze ja, precies. Dus, en wat archeologie doet, is de tastbare aan de ontastbare, dat brengt het samen. Ja, precies. En heel veel van wat we al weten nu, is een beetje al aan het veranderen door de informatie die we krijgen. Dus het is heel spannend. Ja. En er is nog lang niet genoeg gezegd hierover. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Colombia is nog steeds bezig met het opruimen van de puin van de verwoestende aardbeving. Men is doorgegaan met het zoeken, maar de kans om nog overlevenden te vinden is erg klein. De aardbeving vond plaats op 10 augustus. Bijna 27.000 woningen zijn verwoest op het eiland. In het land natuurlijk, sorry. Er zijn 27.000 woningen verwoest. En volgens bijvoorbeeld de burgemeester van Cali zal de wederopbouw van die stad alleen al $3,2 miljard kosten. Tot nu toe heeft Colombia miljoenen aan hulp ontvangen van Amerika en de Wereldbank. Daarnaast lag na de aardbeving de minister van Volkshuisvesting onder vuur, omdat hij op vakantie zou zijn gegaan, terwijl andere mensen bezig zijn met het graven in het puin. Hij ontkent dat het een vakantie was, maar dat hij zijn kinderen even opzocht terwijl zij op een strand waren. Ook Shakira, de Colombiaanse popster, die heeft zich laten zien. Zij is samen met de Amerikaanse miljardair Howard Buffett naar het rampgebied gegaan. Ze heeft verschillende scholen bezocht die door de ramp zijn verwoest. En ze heeft al het plan opgevat om zeker 10 scholen te herbouwen. Daarvoor heeft ze al een eerste bijdrage van $1 miljoen ingezameld. En gezamenlijk moet Colombia weer opbouwen, zo zei de zangeres. Wij houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.